Vrede voor jou, van God onze levensbron, van Jezus onze levensweg en van de Geest, Gods adem in ons. Onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw is tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Welkom, mooi dat je kijkt op deze zondag 28 juni, deze online viering vanuit de Grote Kerk in Leeuwarden. Welkom als je kijkt via YouTube of via Omroep Leo. Laten we het stilmaken in onszelf. God, als wij ons oor bij U te luisteren leggen, gaat er een wereld voor ons open. Waai door ons huis, door het plastic van ons scherm heen en maak ruimte in ons voor een woord dat ons verrast, moed geeft, ons op doet staan. Amen. Hier volgt de brief die de profeet Jeremia vanuit Jeruzalem heeft gestuurd aan de overgebleven oudsten onder de ballingen, aan de priesters, de profeten en alle anderen die Nebukadnessar vanuit Jeruzalem naar Babel had gevoerd. Hij schreef deze brief toen koning Jegonja, de koningin-moeder, de hovelingen, de leiders van Jeruzalem en Juda en de smeden en wapenmakers al uit Jeruzalem waren weggevoerd. Hij liet hem bezorgen door Elasa, de zoon van Safan, en Gemaria, de zoon van Gilkia, de gezanten die namens koning Sedekia van Juda naar koning Nebukadnessar in Babel reisden. De brief had de volgende inhoud. Dit zegt de Heer van de hemelse machten, de God van Israël,
tegen de ballingen die hij vanuit Jeruzalem naar Babel heeft laten voeren. Bouw huizen en ga daarin wonen. Leg tuinen aan en eet van de opbrengst. Ga huwelijken aan en verwek zonen en dochters. Zoek vrouwen voor je zonen en huw je dochters uit, zodat zij zonen en dochters baren. Jullie moeten in aantal toenemen, niet afnemen. Bid tot de Heer voor de stad waarheen ik jullie weggevoerd heb. En zet je in voor haar bloei, want de bloei van de stad is ook jullie bloei. Dit zegt de Heer van de hemelse machten, de God van Israël. Laat je niet misleiden door je profeten en waarzeggers. Hecht geen geloof aan hun dromen. Ze dromen slechts wat jullie wensen. Wat ze jullie in mijn naam profeteren, dat zijn leugens. Ik heb hen niet gezonden, spreekt de Heer. Dit zegt de Heer. Als er in Babel 70 jaar voorbij zijn, zal ik naar jullie omzien. Dan zal ik mijn belofte gestand doen door jullie naar Jeruzalem te laten terugkeren. Mijn plan met jullie staat vast, spreekt de Heer. Ik heb jullie geluk voor ogen en niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Jullie zullen mij aanroepen en tot mij bidden. En ik zal naar jullie luisteren. Jullie zullen mij zoeken en ook vinden. Als jullie mij tenminste met hart en ziel zoeken. Ik zal me door jullie laten vinden, spreekt de Heer. En ik zal in je lot een keer brengen. Ik zal jullie samenbrengen uit alle volken en plaatsen waarheen ik jullie verbannen heb, spreekt de Heer. En je laten terugkeren naar Jeruzalem, waaruit ik je heb laten wegvoeren. Een stad van vrede zoeken wij, een stad ver weg, een stad dichtbij, een stad waar woorden woorden die waar zijn en oprecht, voor man en vrouw, voor heer en knecht, voor dochters en voor zonen, waakt en leeft alle tijd, want de Heere God bevrijdt. Een volk van vrede zoeken wij, een volk ver weg, een volk dichtbij, van her en der gekomen op het woord van God, van oost en west naar zijn gebod, zo hebben wij vernomen. Hoor de stem in de woestijn, wegbereiden zult gij zijn. Een lied van vrede zingen wij, een lied voor u, een lied voor mij, een lied om uit te zingen, dat hij gezegend zij zijn naam, voor alle mensen heeft gedaan, zoveel goede dingen. Laat u horen met Gods geest, die u aanvuurt en geneest. Gemeente van Christus, wij zijn ballingen geworden. Een minderheid
in een stad die zich grotendeels als seculier beschouwt. Voor wie het christelijke verhaal ten hoogste een respectabel verhaal is tussen andere levensbeschouwingen. En in een slechter geval een uitgerangeerd sprookje is over een God die zogenaamd de wereld heeft geschapen en ene Jezus die uit de dood is opgestaan. Daarom is de brief die Jeremia schrijft aan de Joodse gemeenschap in ballingschap in Babel voor ons nu van een grote betekenis. Het is een gedeelte in de Bijbel dat in deze tijd, waarin onze geloofsgemeenschap een broos huis geworden is, een nieuw licht werpt op die situatie van een minderheid zijn. Het is een brief die moed geeft en ons een weg wijst. Minderheid zijn, dat behoort tot het DNA, tot het collectieve zelfverstaan van het Joodse volk. Dat nestelt zich, meestal tegen wil en dank, overal. Nog lang voordat de globalisering een feit was, in alle eeuwen, zijn er wereldwijd Joodse gemeenschappen geweest, overal ter wereld. En ondanks alle tegenwind, tot vervolging en genocide aan toe, heeft die Joodse gemeenschap van die verstrooiing altijd een deugd gemaakt, in plaats van een nood. En precies dat gedaan waartoe Jeremia oproept, zich in te zetten voor de bloei van de stad en het land waarin ze verstrooid zijn geraakt. Precies daarom waren ze ook altijd een makkelijke zondebok. Veel Joden ging het goed, het waren talentrijke mensen die zich op wisten te werken op de maatschappelijke ladder. En als het dan de autochtone bevolking minder goed gaat, is het zaad van de jaloezie snel gezaaid. In de westerse geschiedenis kun je niet om hen heen. Ze hebben grote geesten voortgebracht. Baruch Spinoza, Hannah Arendt, Emmanuel Levinas. Kunstenaars als Marc Chagall en Mark Rothko, Karl Marx, Sigmund Freud, Albert Einstein en ja, ook Aletta Jacobs. En ik zou aan dat rijtje ook nog wel Arnold Grunberg willen toevoegen. Zijn 4 mei-lezing dreunt nog altijd na in mijn hoofd. Je kan niet anders zeggen dan dat zij zich hebben ingezet voor de bloei van hun stad, hun land, hun tijd, hun ambacht. Dit soort mensen heeft de bakens verzet. Dat is hen gelukt doordat ze zich voluit in het maatschappelijk of wetenschappelijk debat van hun tijd stortten en daar een overtuigende bijdrage aan leverden. Wat kunnen wij als kerk, als individuele christenen opsteken van die brief van Jeremia en van die Joodse gemeenschap door de eeuwen heen die zich door deze woorden heeft laten inspireren? Ik wil daar maar liefst 6 dingen over zeggen. Een dubbele 3-punten preek dus. Zet u schrap. Ik zal proberen ze er in rap tempo doorheen te jassen, maar misschien is dit een moment om nog even koffie bij te schenken. En als u via YouTube kijkt, superfijn, zo'n pauzeknop. Eén. Blijf niet steken in nostalgie. Ballingen moeten niet blijven steken in nostalgie. Natuurlijk denken ze soms terug aan Jeruzalem. Maar Jeremia roept hen op die ballingschap te aanvaarden als zegen en roeping. De profeten die nostalgie preken, worden valse profeten genoemd. Voor ons betekent dat, blijf ook niet hangen in de nostalgie. Van toen er nog 10 kerken en dubbel zoveel dominees waren. De kerkbanken uitpelden. De christelijke jeugdkampen met reisbussen naar de bestemming gingen. De christelijke scholen nog onverdund christelijk waren. Als je dat allemaal hebt meegemaakt, nog in je eigen leven, dan kan je gevoelens van verdriet hebben dat dat voorbij is. En misschien zelfs schuld dat het ons niet gelukt is om die bloei vast te houden.
Maar goed, wat nou als we die publieke ruimte die van God steeds meer verlaten lijkt te zijn, die steeds leger wordende kerkbanken, nou eens als zegen en roeping zouden aanvaarden? In plaats van terug te verlangen naar vroeger, ons nu actief af te vragen wat ons nu te doen staat. Welke rol hebben wij te vervullen? Ik denk dat we met een bezinning op die vragen de matheid en ook de pijn om alle vergane glorie langzaam achter ons kunnen laten. 2. Hak intern de muren om. Dat uitgedunde volkje moet in die vreemde omgeving de krachten bundelen. Het is onvruchtbaar voor ballingen om in een vreemd land de verschillen te blijven uitvergroten. Wat deze Joodse gemeenschap in Babel bindt, is dat ze een Joodse gemeenschap is. Dat is veel relevanter voor hun heden en toekomst dan alle interne verschillen die er waren. Voor ons, met al die steeds leger wordende kerken van allerlei denominaties en kerkgebouwen, betekent het dat we intern de muren moeten slechten. Er is simpelweg geen tijd meer om dat belangrijk te maken. Niet in onze gemeente zelf, waar de sporen van 3 voormalige wijkgemeenten nog altijd zichtbaar zijn. En waar dat lang niet altijd tot toenadering heeft geleid de laatste jaren. We zijn op YouTube, laat ik het maar een beetje voorzichtig formuleren. Ik heb daar overigens alle begrip voor. Het verleden wist je niet zomaar uit. Tegelijk, als we onze roeping als christenen in deze tijd serieus nemen, dan zou het besef door moeten dringen dat we daar absoluut, maar dan ook absoluut geen tijd meer voor hebben. Er moeten waarschijnlijk de komende decennia nog wel grotere sprongen gewaagd worden. Zal onze protestantse wijkgemeente tot aan het eind der tijden uit 3 wijken bestaan? En zelfs zo'n vraag is eigenlijk nog klein bier. Hoe is er over pakweg 20 jaar nog iets van christelijke gemeenschap in deze stad te vinden? Als we elkaar nu niet weten te vinden. Katholiek, alle smaakjes protestants, de Pinkster- en evangelische kerken, we hebben elkaar nodig om een rol van betekenis in deze stad te kunnen spelen. Hak dus intern de muren om. 3. De zegen van de minderheid. Dat samenwerken tussen de kerken moeten we niet doen om weer in de meerderheid te komen. Nu kunnen we nog denken dat we een serieuze factor zijn in de Nederlandse samenleving. Op papier zijn alle christenen in Nederland nog steeds zo'n 40% van de bevolking. En onze wijkgemeente heeft op papier meer dan 2000 leden. Meer dan 2000. Als die er allemaal zouden zijn, dan zouden we per zondag 4 diensten moeten houden. De werkelijkheid is dat de reële betrokkenheid veel kleiner is. Misschien maar zo'n 10 tot 20% van die papieren werkelijkheid. Ik stip dit even aan, omdat het voor oudere hervormden, gereformeerden en ook wel katholieken nog niet meevalt om te onderkennen dat de kerk als volkskerk al lang overleden is. We zijn geen meerderheid meer. Het gaat niet op om te denken dat nog een best aanzienlijk deel van onze stad zich tot een christelijke geloofsgemeenschap rekent. Dat onze kaartenbak dat wel doet en dat we zoiets raars als geboortelidmaatschap kennen, doet daar niet zoveel aan af. Maar nogmaals, dat hoeft dus helemaal niet erg te zijn. We hoeven niet met veel te zijn om van betekenis te kunnen zijn. Die invloedrijke Joden door de eeuwen heen waren ook steeds met weinig. Maar ze lieten als minderheid wel krachtig van zich horen. Ze waren aanwezig in de samenleving. Ze waren een stem om rekening mee te houden. Dat wij een minderheid zijn, maakt ons geluid
ons geloof misschien wel overtuigender. Net zoals met bijzondere kleding of zo. Die vind je ook niet in de grote winkelketens, maar in de zijstraten van de stad. 4. Integreer. Ballingen vertrekken niet uit de cultuur. Ze trekken zich niet terug op een eiland. Jeremia moedigt hen aan om te integreren, gemengde huwelijken aan te gaan en inzet te tonen voor de stad. Wij moeten dus als kleine scharen ook niet in onszelf keren. Dat is verleidelijk, want veel gezelliger. Je verstaat elkaar tenminste een beetje. Maar het is niet onze roeping. Stefan Paas, die over deze materie van vanmorgen een prachtig boek schreef, Vreemdelingen en Priesters heet het. Leest u dat vooral als u nieuwsgierig bent geworden. Stefan Paas die zegt hierover: christenen zijn geen astronauten en de kerk is geen ruimteschip. Wij moeten dus niet in een parallel universum gaan leven. En onze liturgie moet dat ook niet zijn. Het mag mooi zijn en inspirerend en ook getuigen van een heel andere orde. Maar de kerk mag geen wereldvreemde plek worden. En christenen moeten geen kluizenaars zijn. Wij zijn geroepen om uit de space shuttle van ons geloof te komen en wortel te schieten in onze omgeving. En daar te getuigen van de hoop die in ons is. Integreren dus. 5. Houd de godslamp brandend. Hoe hou je dat vol als minderheid? Je gaat toch langzaam denken dat je gek bent. En veel comfortabeler is het om de kleur van je omgeving dan aan te nemen. Daarvoor is het nodig om de godslamp brandend te houden. Wat dat betreft is dit een uitermate spannende tijd, vind ik. Want hoe lukt dat als de kerken al zo lang dichtzitten? Droogt de stroom van je eigen spiritualiteit dan niet een beetje op? Zelf vind ik het maar een dorre boel zo via YouTube. Hoewel ik ook ongedacht leuke en verrassende gesprekken heb de laatste tijd. Ik denk namelijk ook, YouTube is onderdeel van onze roeping. Laten we online niet terugplooien als straks het oude normaal weer terug is. Maar het is nu wel een dun stroompje. Des te meer komt het erop aan dat u thuis zelf ook een lampje brandend houdt. Dat u deze luwe tijd gebruikt voor meditatie, voor verdieping en gebed. De Joodse gemeenschap staat met de voeten weliswaar in Babel, maar heeft het hart nog wel in Jeruzalem. Wij staan met onze voeten in Silicon Valley of op het Saailand, maar hebben ons hart in Christus. 6. Wees niet schuw. Het begon net een beetje sectarisch te klinken in onze laatmoderne oren. Hallo zeg, wij zijn toch gewoon mensen van onze tijd? Ons hart in Christus, ja. Christenen zijn per saldo toch geen andere, laat staan betere mensen dan hun onkerkelijke buren. Right. Maar zeg het niet te snel, om jezelf tevreden te stellen. Precies door wat bewuster van je andersheid, je exclusiviteit als christen te worden, zijn de gesprekken die je er met anderen over kan hebben veel leuker en verrassender. Onze tijd schreeuwt om mensen die geworteld zijn in iets diepers dan de waan van de dag, zoals een mening over Johan Derksen. Onze tijd schreeuwt om mensen die overtuigend belichamen dat zij aangestoken zijn door een heel ander verhaal. En als onze tijd er niet om schreeuwt, dan heeft Christus toch in elk geval mensen nodig die in deze tijd niet schuw doen over hun geloof,
maar die bereid zijn te getuigen van de hoop die in hen is. We willen als kerk graag open en gastvrij zijn. Elke PKN-gemeente heeft dat de laatste 10 jaar op de website gezet. Waarom in de vrede dromen de mensen hier dan nog niet samen? Open en gastvrij, dat wil je toch? Ik denk dat dat in belangrijke mate te wijten is aan dat wij geen kleur meer durven bekennen. Dat we voor alles in zijn, verbinding met iedereen, iedereen mag er zijn, een kerk waar iedereen zich thuis voelt. Maar waar het niet duidelijk is waar je je dan aan committeert. In marketingtermen, ons merk is vaag geworden. Laten we er geen doekjes om winden. De kerk is van Christus. En gelovigen zijn mensen die zich speciaal door Hem laten leiden in hun leven. En zich ook aan de lofzang van Gods naam wijden. Laten we daar niet vaag over doen. En het zo algemeen mogelijk houden. Zeg ik ook even tegen mezelf, voor de duidelijkheid. Als we met die vaagheid ophouden, weet een gesprekspartner tenminste ook wie die tegenover zich heeft. Niks is zo saai als een gesprek met iemand die het altijd met je eens is, die zelf niks inbrengt, die alleen zegt en dan denkt dat er verbinding is. Een botsing is ook een verbinding. En een goed gesprek is er wanneer je zelf weet wie je bent, waar je voor staat en je dat dan respectvol in gesprek brengt met een ander. Dat is echt wat anders dan een zeepkist, maar nog altijd liever de zeepkist dan een kerk die in zichzelf is opgerold om het gezellig met zichzelf te hebben en stilletjes het einde af te wachten. Laten we dus deze luwe tijd gebruiken om te bedenken wat onze roeping is. En te bedenken hoe wij als Ballingen in deze tijd van ons willen laten horen. Hoe wij kunnen bijdragen aan de bloei van onze stad, die ook onze bloei is.
Laten we bidden. God, dat doen we dan maar. Bidden voor deze stad. Dit Leeuwarden, dat bloeit, schittert in de zon. Waar de kinderen spelen in fonteinen, waar het leven langzaam terugkeert. Waar Tom met zijn fluit en kleurige kaartjes nooit is weg geweest. Waar je een kleedje uitlegt in de Prinsentuin en hoofdschuddend naar de scheve toren kijkt. Een stad waar dromen worden gedroomd. Door jonge mensen 's morgens weer op de fiets naar school. Met de mooiste bibliotheek van het land waar iedereen zijn wijsheid kan halen. Waar nieuwkomers de taal leren en zo ook bij kunnen dragen aan de bloei van de stad. Een stad omgeven door akkers en inventieve boeren. Door zonnepaneelvelden ook. Een stad die de toekomst duurzaam tegemoet wil. Wij danken u voor al die bloei. En voor alles wat we aan vruchten van die bloei mogen plukken. God, we bidden ook voor onze stad. Want het is een stad met twee gezichten. Twee gezichten die elkaar lang niet altijd zo eerlijk aankijken als die kindergezichten voor het station. Want het andere gezicht is armoede. Een groeiende groep mensen die rekeningen niet kunnen betalen. Die door scheiding of pech en ongeluk er alleen voor komen te staan en door het ijs van hun bestaan dreigen te zakken. Dat wij daar als kerk aanwezig bij zijn. We danken voor het stille werk dat de diaconie daarin doet. En we bidden dat we zelf op onze eigen plaats daar ook attent op zijn. Er is een gezicht in onze stad dat uitsluiting heet. Onschuldig in verpakking meestal, maar genoeg om je hier als nieuwkomer niet altijd welkom te voelen. En God, kerken blijven hier ook maar tegen de grond gaan. Nu staat er alweer bijna een torenflat op de oude Phoenix. En de Adelaar is een langdurige bouwput. O, de nostalgie en de pijn, God. Als we er nog mee zitten, sla een arm om ons heen. En neem ons mee naar de toekomst, waarin het allemaal misschien nog veel pijnlijker kan worden. Open ons de ogen voor wat er wel is, wat onze kracht kan zijn. Een schitterend geheim dat we bewaren. Een plek waar het allemaal even niet hoeft, dat presteren en ambitieus zijn. Waar een woord klinkt dat ons opricht. Dat wij ons licht niet onder de korenmaat zetten, niet schuw zijn. Geef ons moed, durf, respect en een gevoel van urgentie. Dat wij het momentum van de geest herkennen. Goede God, in de stilte van deze zondag leggen wij u onze eigen gebeden voor. En met de kerk van altijd en overal bidden we: Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als zo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid, tot in de eeuwigheid. Amen. Eens komt de grote zomer, waarin zich hart verblijft. God zal op aarde komen met grote
Vanaf volgende week is het de bedoeling dat we deze diensten via een livestream op YouTube gaan uitzenden. Op zondagochtend dus, om 10 uur. We doen dat omdat we daarmee in elk geval met een kleine groep mensen weer iets van de eenheid van een dienst kunnen ervaren. En we hopen dat dat bij u thuis dan ook zo binnenkomt. Het heeft wel tot gevolg dat eerst de uitzending op Leo niet meer 's ochtends vroeg om 10 uur is, maar verschuift naar in de avond om 7:30. Dus op Omroep Leo kunt u de dienst om 7:30 's avonds bekijken, maar 's ochtends vroeg al dus op YouTube, via het kanaal van wijkgemeente de Jacobijner. Over de tijd die voor ons ligt, daar hebben we als kerkraad veel over nagedacht. En er is vanuit de landelijke kerk een groot protocol op ons afgekomen waarvan wij denken, het is te veel om daar ons in de komende maand te druk over te maken. Dat betekent dat we de komende maanden ervoor kiezen om de kerk voor bezoekers, voor u als gemeente, dicht te houden op zondagochtend. En hier alleen bij elkaar te komen met een koor en een voorganger en een aantal andere mensen die erbij aanwezig moeten zijn. Ik vind het persoonlijk erg jammer. Misschien dat de verruimingen nog wat anders mogelijk maken de komende weken, maar dit is wat het eerst is. Wel hebben we nagedacht over hoe we dan toch misschien op een andere manier de kerk kunnen openstellen en we elkaar wat kunnen ontmoeten, ook als de zomer nog lang duurt. Daarom stellen we de kerk vanaf komende week op dinsdag en op donderdag open van 2 tot 4 uur. Dus de kerk is open van 2 tot 4 uur. Een van de pastorees, dus ik of dominee Roest of Marianne Beke, is dan altijd aanwezig, samen met nog een aantal anderen. U bent dan welkom om een kaarsje aan te steken, hier even in de kerk te zitten, of als u dat wil, een gesprek te hebben. We hopen dat dat iets van de pijn van elkaar niet zien wat verzacht. Dan bent u even bijgepraat. Wil u ook graag nog wijzen op de collecte die er is? Let u straks goed op bij de aftiteling. En als u aan een doel wilt geven van de collecte, vermeldt u daar dan even expliciet het doel bij uw gift. Van harte bij u aanbevolen. Dan mag ik u tot slot van deze viering de zegen van God meegeven. Ontvang die en ga uw weg in vrede. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Amen.